Vind je het erg dat je als God verloten aap? Ja, toch wel, hè? Ja, wie zou het zien? We weten het nu. Nou, zeg maar. 100% burgemeester Wilma Deelis. Ja, Wilma Deelis. En dat zoek ik nu aan herken. Ja. Als ik daar geen steun en steun door die handen zo in elkaar. Zo stijgt ze altijd. En nu weet ik het 100%. Ja, vandaar ook de connectie. Die voelde. Ja. Dat ik hem dadelijk pas. Okay. Maar heel knap gedaan. Nou. Wilma Deelis, zal de burgemeester van Pelema zien? We weten het niet, maar we willen het zien. Denk jij dat trouwens ook? Of? Ja, we denken dat precies. Ja, alleen. Nou, ik zeg het net tegen Monique. De houding die er staat, dat is de burgemeester. En die handjes zoen. Maar ja, wel, de hints kloppen dan wel niet helemaal. Nee, maar dat hoefde niet, had ze gezegd. Als het nou niet de burgemeester zou zien, dan is het wel heel goed gedaan. Ja, sterk. Ja. Ja. Dan is de loco. Ja. Dan is het de loco. Nee, dat is niet meer, man. We gaan onthullen. Aap ziet Gerda Klover. Ja? Dan start de man. En dan komen we het spannend maken. Want Wim is de aap. Wim is de tweede kandidaat in Oscheid verloten. Aap, we zien beneden. De aap rijdt zich om de muziek uit starten. De tweede kandidaat. Nou. De einde van Oscheid verloten. En die neemt de kraak aan. De ketting van de lokale burgemeester. Of van de burgemeester, Wim zou het zeggen. Het is... Dan ga ik even netje af. Ja, ze is het weer. Nee, dat is ze niet. Ze is het. Wow. Dat is een blonde. Oei, het is Wendy Krekels! Ik dacht wel dat hij kunnen weten. Geef ik even de microfoon, hè? Nou, ja zeg. Ja, nou snap ik het. Creatief, handen, computer, ik, ja. Ik was daar echt van de natuur. Ja. Nou. Ja, Wendy, even toch, hè? Aap is een fantastisch gedaan. Zingen de complimenten, hè? Ja. Ja. Burgemeester. Nou, echt. Als de burgemeester een kieken is. Wie was het voor dicht? Wie vond ze dat met te doen? Keileuk. Ja. En super jammer dat we nou al technologie moeten gewoon. Ja, maar goed. Ving ook. Ik wil dat stich. Dit is een linkje met de Bolgazen, of een connectie met de Bolgazen? Ja. Ja, leg het dat even goed, voor de mensen die dat niet weten. Ja, op verschillende manieren. Minement is voorzitter van de Broekhazen. En ik zelf ben een Broekheerske. Ja, ja. Geboren als Broekheerske. En ik hoor dat ze creatief is. Wat is dat precies? Ik doe het grafisch ontwerpen. Ja. Okay. Dus ik heb een eigen reclamebroertje. Want ik ben een lijn. En door mij doe ik de reclame maken voor heel veel bedrijven. Hij uit de buurt en ook verder boete. Ja, oké. Okay. En vanavond best gewoon als kandidaat aan het einde van Os. Ja. Vind je het jammer dat ze als gast verlaten? Ja, super jammer. Ja. Was echt gezellig. Ja. Was echt leuk om te doen. Ja. Ja. Waarom de beestjes dan? De beestjes? Nou, dat is gewoon meer omdat ik wel een beestjesmens ben. Ja. Beestjes wel leuk. Ik wil krekel in mijn uurken geplust. Ja, dat natuurlijk ook. Ja, dat heb ik zelf nog niet bedacht. Maar ja. Ik wil even tussendoor. We kennen elkaar toch, dus dat vulde toch. Ik ken Karen, ja. Ik wil even tussendoor zeggen, ik ben heel blij met mijn uurken. Want als ik dat uurken niet zou hebben, dan was het echt niks dingig. Wendy, ja, kijk op. Dat ze mij wel zo. Is de microfoon of was? Ze moest mijn masker even geven. Dus ik heb hem goed bewaren even. Masker, en mijn haartjes erbij, kijk. En ze een leven, hè. Ja. Geef ze nog één keer een heel goed applaus. Wendy! Ik blief dit Jorens toes, dat hij ik echt beloof. De prikkel drot en loof, hoed verzorgende hoofd. De achterdeur die wordt gebarricadeerd. Toen heb ik maar gewoon de vuurde geprobeerd. Ik probeer het eerlijk jor, maar zonder mij gaat het echt niet door. Niet meer, maar ook niet minder. Vaste loven ken niet zonger mij. Ik zeg tegen dich, ik ben erbij. Ik kom niet meer, maar ook niet minder. Knup de lakken zoete raam. Aan de kant, ik kom eraan. Ik kom niet meer, maar ook
niet minder. Was de loven ken niet zonder mij. Ik zeg tegen dich, ik ben erbij. Ik kom niet meer, niet meer, niet meer. Maar ook niet minder. Knup de lakken zoet eraan. Aan de kant, ik kom eraan. Knup de lakken zoet eraan. Aan de kant, ik kom eraan.